een heel klein. En een gentil mooie. Dat was een keer ons spelen in een garde-manger. En het prutsige van de macaroni en van de restant van een rotti en den wij van een nette kees en van een pak chocolat en van een tranche paté. En à la fin van een aanbakken kust. Maar toen krijg dat mooie vriendig en dust, want dat zag door een flesje stoom. Met 5 sterren, met spinnenwebben rond en vol stof. En dat mooie vond dat flesje tof. Maar seulement dat ging een tierbouchon voor dat flesje te debouchonneren. En toen pakte je dat moezekes aan een elan en het begon dat flesje te chargeren en het sprong en het sprong en het sprong dat flesje omver en parterre. Het flesje was stukket en wat dat erin was, was fijne cognacjes te kaleter. Een gele halve liter. En het moezeke langzijdig en hem in dan een plas. En het lektige, het lektige. Kun je geloven hoe groot dat dat was? En het lektige nog. En encore. En toujours. Totdat het op het liste geen flessen meer zag. En geen plafond en geen vloog. En het viel van al te roezen op zijn gat. Wat van moeiteke was in iedere keer schuilkroemenel zat. Maar, dans un dernier effort stond het recht op zijn achterste pute. En het klopte je met z'n tweeën vorsten op zijn bust, lekker als een groeite. En het riep, lekker als Tarzan uit de cinema. Grieën tot de straat. Hoe is dat, smerige koeter, dat ik hem zijn nek afbaai. Dan moet je niet pasen zinnen dat ik hem dat poëzieke zie te declameren alleen via het amuseren. Nee. Ik heb alle wielen demontreren. Dat als er sommigste zijn die huilen met conviction een stuk in huilen uur drinken. Dat dan niet is zomaar en alleen voor te drinken. Maar wel voor een keer goed zat en gele gans doefens te kunnen zijn. Want hen vergeten ze hun misère en ze vergeten hun paan. En ons aan een 5e of 10e guis, dat hangt af van haar constitutie, voelt de kleinste pasjakroet hem lekker als een ruis. De ergste vagabond, die voelt hem lekker als een miljonair. En een paas dat hem op een bed met zielen voor een hoeken slopt, in plaats van op zijn pajasparter. De poever vergeet zijn poef en zijn schuld. En een boelt zijn mismokt uit en zijn een boelt. Een lafoet wut een hero. En een loerik een rappe. En een pij met een stem van jou mij te kappen. Die je past dat hem zingt lekker als een nachtegoel. Een zatte schacht is kapitaan. En een zatte kapitaan is in een rol. En ik het ketje zullen fabriqueer den poëziekes en detail en grot. En ik voel me nog straffer als Vondel en als Victor Hugo. Als wanneer je ook van haar lijven een zat lap zet, respecteert hem. En bezet hem met tact. Je kunt nu het niet weten van wie dat hem zijn aangepakt. En surtout mensen die hem al lustert, bekloegt hem niet. Het is misschien de enigste moment in daar zoekelaar zijn lijven dat hem niet af en zet.